Zonovergoten Onze Lieve Vrouwenplein in Maastricht. Wie ze het net geregeld hebben. Weinig neer, een blauwe lucht. Staat een groot podium en op dat podium gaat zo meteen spelen het Maastrichts Salonorkest onder leiding van André Rieu zelf. De verwachtingen zijn hoog gespannen. Niet in het minst bij het publiek, maar ook, ik denk, bij André zelf ook wel. Hè, André? Ja, natuurlijk. Ja, ik weet niet wie ze het geregeld hebben. Ik heb dat geregeld. Maar wie dan? Ja. Ik heb een lijntje met boven. Maar dus de tip voor iedereen die een evenement organiseert, boek André Rieu en dat is gewoon weer. Dat is gewoon weer. Dit is vragen om problemen volgend jaar. Hè? Nee, maar toch, het is de tweede keer. Het plein staat nog aardig vol. Ja. Het is niet te vol, hè? Nog altijd niet. Hè? Nee, maar dat moet ook zo blijven. Ik vind dat fantastisch. Ik geloof er niet heen. Dat is het Maastrichtse Salonorkest publiek. Dat zie ik gewoon. En dat is, ja, wacht maar dadelijk bij de eerste route. Wee, dan gaan ze. En dat is zo gezellig. Ja, het is een beproefde formule. Hè? Het is niet, we gaan niks heel raars doen. Het is gewoon traditionele muziek waarbij als gewoon zich weer. Ja, met een strijkquintet. Piano, 2 violen, cello en een bas. Klassieke kinderheid, maar met dat klassieke, de meest klassieke klank die er is, gaan we gezellige muziek spelen. Ja, we zien even beelden van vorig jaar. Hè? Toen wordt het ook zonovergoten. Ja, kijk ook zo. En ja, het is eigenlijk bijna hetzelfde. Want ik heb gedacht, ik doe me een dikke jas aan, een sjaal om, want het wordt ijskoud. Maar niets is minder waar. Nee, ik had dat ook beloofd. T-shirt te weer, zeggen we weer dan. Ja, moeten we nog terugkijken naar heel lang geleden, naar 30 jaar geleden, wie het eigenlijk voor de laatste keer wordt, het originele? Ja, dat zou wel leuk zijn. Ja. Ik vond het heerlijk om dat toen te doen. En dat ontplofte eigenlijk direct in de redoute. Ja. En want toen hebben we nog de eerste plaat. Van een plaat gemaakt. Een vinylalbum, ja. Geld ingezameld. Wat dan was, ik geloof 10.000 gulden of zo gaat voor 1000 platen. En toen het eerste Herengebied hadden we er 400 verkocht. Ja, dat was natuurlijk te gek. Dat is ook een beetje de basis geweest van het succes. Hè? Die muzikanten van het Maastrichtse Salonorkest, die heb ik vanmorgen, daar heb ik er een paar van gesproken, die worden ook al heel erg enthousiast. Ja, in Maastricht is alles de eerste keer een experiment, tweede keer een traditie. Hè? Dus ja, ik verheug me waanzinnig erop. Ja, om het nog een keer te kunnen doen. Ja, de eerste keer is altijd wat echt spannend. Maar de tweede keer is al traditie. En ik kijk enorm uit. Hoe verheugd je het meest op? Oh, op heel veel. Dat is moeilijk. Nou, in ieder geval op de sfeer. En en dat André ons dat mogelijk maakt, ja, dat is, en voor de hele stad Maastricht natuurlijk, hè. Ja, dat vind ik wel echt het allermooiste. Oh, natuurlijk muziek, ja. En gewoon samen genieten. Ja, dat is fantastisch. De mensen die zingen, wij kunnen gewoon spelen en de publiek die zingen terug. En dat is, ja, fantastisch. Het is echt geweldig. We gaan nog eventjes lekker door voordat we in de vaste periode terechtkomen. Dus nog één keer knallen. De kinderen met André Rieu, of niet? Ja, nou, dan weet ze ongeveer, het zou best wel kunnen dat het zo voegen gaat groeien. En het tweede wat chic is, er wordt vandaag sneeuw en regen voorspeld. Maar ja, Rieu speelt, dus het is zonnig. Wie duidt er dan? Ja, ik heb vanochtend gevraagd of er een worst naar Clara heeft gebracht. Maar blijkbaar heeft Clara het naar hem toe gebracht. Dus gaan wij er niet in detail treden. Ja, inmiddels is er een stuk druk op het plein, maar de muzikanten hebben er zin in. Het volk hier heeft er ook wel zin in. Maar misschien toch even terug naar de traditie van hering bieten. Heb je toen vandaag al een hering gehad? Nee. Maar ik zie nog geen askruidje, hè? Nee, klopt, ja. Maar dat kent nog die hele Ja, dagen. dat ken nog, ja. Ik ga dadelijk even naar de kerk. Maar het wordt een klein beetje zo dat vroeger de traditie van een askruidskool en hering bieten zelfs verstemd is kunnen worden door het Maastrichtse Salonorkest. Dat misschien nog wel populairder wordt dan die traditionele geroeken. Ja, het zou best kunnen, ja. Want het was heel gek vanaf het alle. Het was eigenlijk een lunchpauze-serie in de redoute. En zij je nemers hebt dat dagen? Nee, toen kwam de directeur van het theater en zei, ja, dan kun je geen hondenbassen gewoon zich nog Rachmaninoff of Beethoven luisteren. Dat is schet voor dich met het Salonorkest. Ja, dat ging eruit gewoon. En dat wordt gelijk wel Strauss ook.
Ja, nee, ja, weinig Strauss. Want ik ben het Strauss-orkest begonnen, omdat ze dat niet kon spelen met 5 maanden. Ja. We gaan toch nog heel even naar die traditie kijken. Vorige week ging ik richting Venrooy. Deken René Smeets, daar werd natuurlijk alles over Aschonzig. Oud gebruik om de vaste tijd te beleven, dat men in zak en as ging zitten. Dus lui die zich bewust worden van, ja, groot kwaad, ik heb er gepeuterd, ik heb het niet goed gedaan, ik wil me verbeteren, ik wil verhoed. Die gingen op Aschonzig heel expliciet naar de kerk toe. Die gingen letterlijk in zak en as zitten. Dat is een oud Bijbels gebruik, dus een ruwe jas of kleid. Hè. En dan wordt er met as, wordt as gestrooid over het hoofd door de bisschop of door de priester. En op een gegeven moment kreeg ze dat de as gebruikt wordt om bij de lui met een beetje vocht aan de doem en as aan de doem, dat de priester een kruisje maakt met de as op het voorhoofd van de lui die naar de kerk komen. We doen al heel lang in de kerk aan duurzaamheid, hè, dus met Palmzondag dan knippen we palmen van de palmstruik af. Dat stukt een jaar achter dat kruis. Op een gegeven moment is dat, ja, wie dit, helemaal, er is niks meer. Maar we doen het niet weg, het is gezegend en we gaan er zuinig mee om. En zo heeft men 1 en 1 is 2. Dus men gebruikt dan die palmtekstjes van het vorig jaar om die te verbrennen. Dat wordt netjes gezeefd en zuiver gemaakt en dan krijg je dus dit, wat dan gebruikt wordt voor Aschonzig. En hoe komt dan de hiering vanaf? Ja, de niering. Tegenwoordig is dat niet meer zo, maar in het verleden was het zo vlees. Dat was eigenlijk iets heel bijzonders. Dat wordt gereserveerd voor de feestdagen. Dat was duur, dat was kostbaar, dat was een heerlijkheid. Terwijl de vis eigenlijk, arme luis eten wordt en veel gemakkelijker te krijgen wordt. En daaruit is het gebruik ontstaan dat in de vaste tijd afgezien wordt van het eten van vlees. En men zich richtte op een sobere maaltijd met vis. Tegenwoordig zouden we dat anders interpreteren, maar zo is de geschiedenis. En dat is natuurlijk heel voor de hand liggend na de carnaval, de overgang naar de 40 dagen tijd, de vaste tijd, dat dan Aschonzig getekend is door de eerste keer dat ingaat en dat ze daarom op Aschonzig aan de hiering biedt. De hiering en ook het askruisje, dat hoort natuurlijk bij Aschonzig. Maar ook het hieringbieten-concert van André Rieu zien Maastrichtse Orkest. Waar hij al heel even over Strauss net en over die Strauss-orkest. Ik heb toch het idee dat al het repertoire wat we dadelijk weer gaan huren, dat ook gewoon de basis is voor die grote concerten wat ze overal over de hele wereld geeft. Absoluut, heb ze helemaal gelijk in. Maar zoals zit altijd aan het front ontbijt zitten. De tijd is gewoon nog altijd hetzelfde. Namelijk gewoon gezellige muziek spelen tot de lui raken in het hart. En dat is het eigenlijk. Maar wie kent het? Want het is natuurlijk als artiesten altijd maar hetzelfde doen, dan zijn ze op een gegeven moment uitgeartiest. Ja, maar het publiek is niet altijd hetzelfde. De lui zeggen altijd, ben je nog zenuwachtig? Iedere avond, zelfs nu. Spannend. Ja, spannend. En dat is omdat ik contact wil maken met het publiek. Verdoe dat niet voor ons. Verdoe dat omdat we dat samen met het publiek willen doen. En dat is zoals jij ook. Ja. Tot te wachten, zoiets wat gaat gebeuren. En dat is spannend. Hey, maar spannend, er worden mensen best al vreugd hier om te kijken wat hier allemaal ging gebeuren. Gesproken gaat nu zomaar willekeurig uit het publiek. Jij zit er volgens mij al helemaal klaar voor. Helemaal, zo wie gaat uit. Vorig jaar stingen we voor aan, dit jaar gaan we er weer voor. En hoe verrustig het meestal? Gewoon de hele entourage, de muziek, de gezelligheid van de lui en een goeie afsluiting van de carnaval. Ben je er speciaal voor gekomen? Ja, zeker. Echt waar? Om ervan te genieten, om naar te kijken en luisteren. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Huizen. Huizen, oké, dat is een aardig stukje. Maar kom je dan voor Rieu of kom je voor de sfeer of kom je voor Aswoensdag? Zeker voor de gezelligheid. En een mooie afsluiting van de vastelavond. Ja. Nou, ik sta net te kijken wat hier allemaal gaat gebeuren, maar ik heb toch wel een goed gevoel bij eigenlijk. Wat gaat er allemaal gebeuren, denk je? Ja, ik sta in de baas daar rondlopen daarachter. Dat is alles in detail en uitzoeken wat er gaat gebeuren. En de maestro gaat het regelen dadelijk. Maar de huur zal een beetje, dus qua sfeer zit het wel leuk, hè? Hoe verrustig het meestal? Dadelijk de Maastrichtse liedjes. Ja, de schoene muziek. Dat is allemaal schoene muziek. Dat is leuk. En is het dan ook goed volle borst met zingen? Mama. Ja, ik wel. Want vroeger was er het heringenbieten met André Rieu in de Mek. Ja, dit is weer het heringenbieten met André Rieu, maar dan op het mooie Onze Lieve Vrouwplein. Ja, prachtig. Dat was toen met Koninginnedag of Koningsdag ook zo mooi. Ja, nou, hetzelfde plein. Ja, alleen de andere kant ook. Ja. Maastrichts volkslied moet er zeker in zitten.
Ja, dat is Maastricht. Ja, dus dat het duurt er gewoon bij. En gewoon alle leuke vastelavondsleedjes. Ja, de spanning op het Onze Lieve Vrouwplein die loopt langzaam op. André zei net al dat er een klein beetje zenuwachtig is. Het loopt wel wie een soort Zwitsers uurwerk, hè, dit optreden dadelijk. Hè? Nou, het was op het nippertje allemaal, omdat vannacht nog carnaval was. Oh, kijk daar, hey, ze komen het podium op. Precies Oké, groot applaus voor het Maastricht Salonorkest onder leiding van André Rieu. En ja, ze gewoon beginnen en weer gewoon meekijken. Blijf erbij, blijf bij alleen, want er komen nog allemaal verrassingen aan. Goedemiddag, Le Vrouwenplein. Van harte welkom op het tweede hernieuwde Heeringenbietenconcert met de Maastrichts Salonorkest. Ja, wat hebben we weer een fantastische vastelavond gehad. En dit wordt de apotheose. Op voorhand wil ik een aantal leuk bedanken. Dat is de gemeente Maastricht, de ondernemers op het Vrouwenplein. En natuurlijk André en Marjorie Rieu die u vandaag dit concert aanbieden. En dan ga ik u nu dit prachtige orkest voorstellen. We beginnen bij de eerste viool. Gosia Woboda uit Polen. En dan op de tweede viool Justinas Kaunas uit Litouwen. En op cello niemand minder als Tanja Derwal uit Sint-Pieter. En even mee op de contrabas Camila Lange Cipolla uit Argentina. En je kent hem allemaal in Maastricht. Op piano, Frank Steins uit Maastricht. Ziet je er klaar voor? Aan de gang!
dan loop ik door mijn stad. Dat is de minste ding, ik heb dat gezien. Dan loop ik op een stroom en weer nog gerend. Door herden die bonden, ik ben herkend. 1, 2, 3, 4! Stel alweer aan, maar zoekt het dan nog in de rijbaan. U denkt er nou zo vroeg aan, nou.